Oh, Oeh, spannende muziek. mooi bos. En dan lopen we. Hey! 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 Hey Henk, kom hier. Wat moet je? I'm hungry. Me too. Oké. I even missed that shitty food we got back in the joint. I wouldn't say I miss it. Wie heeft er but I een joint? definitely eat it. Yep. Anyway, let's Waarom head lopen we on. altijd We should apart? find something on the way. Man, I'd die for a burger. Oh ja. Well, I'll let you know if I find a burger joint. Yeah, you do that. Moeten we, ik ben gewoon naar beneden lopen. Heb je geen idee of het de juiste richting is? Nee. Oh jong, Indiana Jones. Zeker. Serieus? Dan moet ik overheen toch? Hey, help me out here. Leo, help me out. Yo, Leo! Um, rustig aan joh. Leo! Hey, help me out here. Schiet op! Schiet op! Ik kan niet sneller. What the fuck? Er was een glitchje bij mij. Leo. Oh. Murder, Harry. You got it? Yeah, I got it. Moet je dan laten vallen en gewoon zelf doorlopen. Ja. Waarom zijn dit overheen geklommen trouwens? Ja, dat moet je zo niet. Leo, there's a camp down there. Yeah, Oh ja? but it looks empty. Yeah, you're probably right. Let's check it out. Maybe there's something to eat there. All right. Om al tevreden hebben. Er zijn genoeg vissen hier. You ever go camping, Vincent? Hey, light fire, catch one fish each. Nah, my uncle actually. And you liked it? Yeah. Winnen? Who wants to sleep outside on the cold, hard We moeten meteen samenwerken. Be Oh. sleeping in a 9x5 room with bars, though. You got that right. But seriously, though, why risk it? Risk Ook what? leuk om te doen. Wild animals, bugs, Craft no spear. civilization, Wat doe je? no toilet paper. Fresh air, no one bugging you, cooking over a fire. It ain't all bad. Ain't not not bad. bad. Still, no toilets. Well, that's the charm with it. I'm gonna need some more wood for the fire. Almost there. I'm gonna need some more wood for the fire. Should be able to make a spear with this knife. We hebben nog hout nodig. Ja, we moeten eerst een visje Oh vangen. hier. Find some wood over there. Ja, kijk, visje vangen voor ons. Ik heb natte benen, man. Kom maar, visjes. Enough wood? Kom hier. Kom. Oh, we moeten samen een vis Oh. vangen. Ja. Hoja. Hoja. Oh. Oh ja, juist mee. Hoja. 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 Andere kant op. Hierachter hebben we super veel vissen. Kom maar naar mij. Hoja. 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 Jezus Christus, wat is dat moeilijk. Moet de andere kant oplopen, ja. Het gaat je niet goed af, hè? Nee man, irritant. Hij loopt zo langzaam dit, hè? Dat is irritant.
Ik weet niet waar je prikken bent, maar dat is geen vis. Ik pak ook wel eens even een prikkertje. Oh, ik ga niet gooien. Ik wil dat ding gooien. Die komt natuurlijk niet bij je voeten, man. Just a little more. Better get Leo over here to help me. Leo. Hey Leo. Leo. Ik zag ze jouw kant op. Jij hebt meteen in, let op. Prik, prik. I'm a natural, baby. Godverdomme. Waarom lukt het jou? Wacht, blijf hier staan. Blijf hier gewoon staan. Blijf staan. Ik blijf staan. Gewoon even wachten tot ze bij jou in de buurt zijn. Ik blijf wel lopen inderdaad, dat is wel. Nee, blijf staan. Ik blijf staan, ik doe helemaal niks. Blijf staan, niks doen. Nu, achter je. Almost. Wacht, ga ook bij een kleine stukje staan hier waar ik net stond. Ja, blijf daar staan. Ik kom hier een kant op. Gewoon even blijven staan. Motherfucking kutvis hoor. Fish sticks. Blijf maar staan. Nu. Ja! Bad. Godverdomme. Ciao, ciao. Visje braden. Liggen joh. Hij kamperen. Oh, oké. Ik ga zitten meteen zwart hè. That tasted like shit, man. Well, you know, it is what it is. Yeah? And my fucking feet hurt. What about yours? I'm good. So you're a tough guy, huh? Well, it's not like we have much of a choice here. Yeah. By the way, what are you in for? Something I didn't do. So you're innocent, huh? Altijd. Well, aren't we all? Dat I'm bedoel ik. innocent too, you know. Yeah, sure you are. What Hij heeft een about family? visnuts You got gehad any? die van jou. Yeah. Mm. A wife. I hope. You? Me too. And a kid. Alex. Oh. Alex. Fucking miss him, man. Yeah, I hear you. I hear ya. That piece of shit Harvey's gonna get what he deserves, let me tell you that. So, let's go after him. Together. Look, Vincent, I need to know what your story with Harvey is. Okay? All right. Once upon a time. Oh. With a boring back job. One day my brother brings in a new client, Harvey. Let me guess. Money laundering. Yeah. Money was easy, but Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it. It was too risky, so I told him I wanted out. He killed my brother as a warning. After that, I lost it. I planned on killing him, but the son of a bitch pinned it all on me. Oh. I was convicted for the murder of my own brother. Nou, dat is kut hè, jong. Wow. That's fucking rough, man. Dat zeg ik, kut. Yeah. Sorry. Hey, sorry hè. So, what's your story with Harvey? Once upon a Fucked time. me over, that's for sure. I mean, we're gonna... Wait, you hear that? Ah, shit. We're closing in. We gotta move. We gotta move. Ah, my fucking feet. Just suck it up. Don't worry about it, I got it, okay? Don't worry about it. Oh, black screen.
Loading. Nou. Kom, gaan we eens wat stukje lopen. Lang niet meer gedaan. Yay! So, you used to work in a bank, huh? Figures. What are you implying? Well, how should I put it? You're kinda uptight. I'd rather be uptight than a loose cannon. Thanks for the compliment. You're welcome. You're welcome. What? You're actually the first guy who worked in a Huis. bank that I've Huis. talked to without a gun in my Ja, hand. joh. Huis. Look at that. Een huis. Making progress, Leo. Huis. Huis. Vincent, see Yeah. that house? Oh, no Let's shit. check it out. Oké. Hij zag het niet, zijn neus zat ervoor. Hè. Oh, ja, dat klopt. We lopen de verkeerde kant uit. Denk ik. Denk het ook. Give me a hand, Leo. Hoi jou. Heeft die man keihard gewerkt om dat voor elkaar te krijgen. Stoppen het zomaar. Oh. Sneu. Oh jee. Spectacular prison escape 2 nights ago. The fugitives are still at large and considered highly dangerous. The state police Shotgun. warning today, urging every law Met 4 shells. within a 50-mile radius of the prison. Don't you worry, honey. Those two fools come around here. They'll get a taste of old Betsy. Koe. I say we take them out. Are you crazy? It's an old couple. We can't do that. I don't mean it like that, man. I mean we tied them up or something. We really need to change clothes. We can't walk around like this. I don't like it. It's better to get them out of the house. What you have in mind? See that barn over there? Yeah? We release the horses. Release the horses. How's that gonna help? Trust me. They'll be forced to go get them back. I don't know, man. Zeg jij maar, wat wil jij doen? Ik zeg dit. De horses. Sure, wherever, man. Let's try it. Okay, come on. Kom op. Crap. It's locked. Oh, yeah. How do you know they got horses in there? It's a horse barn, Leo. What else should they have? But You still, hook you 'em, sound man. so sure. I mean, it could also be empty. You hear that? Yeah, I do. Hey. Je moet hem hier neerzetten. Naar mij toe. Andere kant op. Ik ga deze koe mijn nieuwe trap laten zien. Oké. Koe. Of zoals we hier zeggen, koei. Koetje. Hey, kijk, echt de andere kant op, hè. Klootzak. Oké. Kijk eens. Nee, hij wil dat echt niet zien. Wat een lul. Waar moet hij in? Oh, daar is Oh, een dit? ding open. Oké. Vind jij wel nu de nieuwe ladder cool? Ja, ik vind hem geel. Minion style, bitch. Hoppa. Let's go. Oh, je zat in mij. Ja. Hoppa. All right. Now we just need to let the horses out. Horses. We need to let the horses out. De horses. Waar zijn de horses? Oh, daar. There are the horses. Let's release them. Dat vroeg ik. Hallo hors. Kom hors. There you go, buddy. Hors. Let's release the others too. Zo heette mijn konijn vroeger, buddy. Freedom for all, right? Can't argue with that. Hors, kom maar. Oké, de horses Time to zijn scare eruit. the horses. Oh. I wonder if I can scare a horse with this. Maybe so much. Voor het gezicht op, ja. Ja. Move it. How about this? Nah, Tap, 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 that's tap, not tap. gonna work. Oh, wacht eens, ik heb een idee.
Ik heb een idee. Ik weet niet of het werkt. Kan ik dit ding laten flikkeren? Naar beneden flikkeren. Don't you want to be free? Hey, Leo, this might make enough noise to scare the horses. Help Ga me je even de push this kant. thing. Ja. Oh, ik moet ook Ja. komen. Come and help me, Leo! Leo! Komt eraan, joh. Leo! Nou ja. Kick hem gewoon. Oh, hell, the horses are escaping, honey. Oh dear, didn't we lock the barn? Of course I did. Come on, let's go. Ja, maar dan ga je twijfelen. Hoe hè. die gozer rent, hè. Alsof hij een broekse scheet heeft. Die vrouw Ja, ook trouwens. joh. See? I told you. Yeah. Let's just hope these horses keep running. They will. Yay. Change clothes, go to the truck. Get to the truck! Get to the chopper. Waar is Was de makkelijk truck geweest. eigenlijk? Geen idee. We gaan eerst eens hier wat rondneuzen. Wat is dit? Oh, laten we gaan maar bellen. This is a big ass gun. Wie wil nog bellen? Wie wil jij nog bellen? Hello? Ah, shit. It's not working. Vincent, is that you? Hoe vriendelijk. Hey, als je nog moet poepen kun je hier naar wc trouwens. Finally, Okay. some fresh water. Oh, man. the cold Je hebt gewoon one heel is rustig televisie. Welke film gaan we kijken? Alles. Alle films. Hoe? Ik ga met je meekijken. Waar ben je? We need to throw some wood in there first. We kunnen er ook hier gaan wonen, hè? Kom, gaan we op televisie kijken. I wonder if I can eat this. Let's see. Shit! It's like eating grass. Oh, Nice. vals! My wife always said Vals! that I don't look good in hats. Let's prove her wrong. Dit is gewoon Guitar Hero. Banjo Hero. Good. Oh, sexy. Right? Ik zag daar een piano staan. Kijk eens of je mee kunt doen. Wacht even. Looking good, man. For the love of... Ah, shit. Shit. Oh, yeah. Ah. Still got the looks. Damn it. Okay, yeah. Hier kunnen we naar buiten. Ik heb hier een visje met van een eigen vis, jong. Hey, Vincent, let's change clothes. Nee, hè? Hier. Oh, come on. Ah, fuck it. Ga je een BH aan doen? Oh, jong. Say Yeah, this hello would to my little friends. And the shotgun might come in handy. Nice. Dank je. Damn it. Damn it. Fuck. For the love of... Oh, come on. Ik heb 44. Ik ga hem even omkleden. Almost there. Je moet hem omkleden. Waar is dat? Hier? Damn it. Oh, hier. Yeah. Fuck. Almost there. Damn it. Huh? Fuck. Let's go. Kijken. De truck.
Denk buiten achter. Zeg jij een puntje? Als een puntje toe. Oh, hij zou wel hier in de barn staan. De andere kant van thuis? Ja. Oh. Hey Vincent. Ja. Come over here, I need some help. Kom op, Ja, ik ben Vincent! rustig. Schiet je op! Schiet je op! Hell yeah, hou je bek man. Vincent, Hey, come yo. over Ja, here. hou je bek man. Zo. Oh my god, it's a piece of junk. It's not that bad. What do you mean it's not that bad? We hebben meteen een dikke Ferrari hebben om te ontsnappen die ik... Hey, Oh. it's even missing a wheel. Nou, kom over. I'm sure there's a spare around here somewhere. I don't know, man. It's not like we have a choice. Sherby's running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time. Let's fix it up. Alright, fine. Alsof we ook 5 dagen hebben. We'll need a new tire. Let's look around and see what we can find. It looks like the battery is out of juice. This could probably lift the car. Ready, Leo? Hey Vincent, I see a tire over there. Let's find a way to get up there. Waar? Oh, daar. Moet ik je helpen? Ik kom even naar jou toe. Oh, hoeft niet. Moet eerst, ik heb wel, dat hem kunnen Oh. luchten. Godverdomme. Ik hang. Oeh, wee. En nu stoppen en weglopen. Nee, lukt niet. Oh, toch wel. Doei. I'm just hanging out. Die ga ik een wheelie doen nu. Zie je goed genoeg wat? Ah. Kom die. What the fuck? Kan ik dat? Huh? Sinds wanneer kan ik dat ook niet ook zelf doen? Nee, volgens mij rol je automatisch terug. What the fuck? Weet ik. Alright, tire. Here I come to school you. Wat zegt hij nu? Moet dat ding niet weer optillen? Nee. It looks like the battery is out of juice. Goed, je doet alsof je het zwaar hebt. Nee joh. Het is gewoon Hey type. Okay, now we just need to screw in the studs. We need to We attach could use the wheel this to first. fasten a new tire. Klaar. Okay, done. Now we need something to lift up the pickup to remove the support. Ah, nu moet jij... Great. The car has 4 wheels now. Huh? That's a good start. Dit is... Huh? Volgens mij Hallo? is het een beetje glitchy. Ja. En nu moeten we weg. Oh, wat is dit dan? The battery seems dead. Ah. We hebben een dode batterij. Ze moeten nu een nieuwe batterij en accu vinden. Oh, wacht, duwen. Ik ga hem duwen. Ik ga hem duwen. Ik ga aanduwen die bitch. Let's chop some wood. Wat ga je nu doen? Kan ik gewoon aanduwen? Volgens mij moeten we ergens anders zijn voor... Oh jong, daar is iets. Wat is daar? A Gas can. How handy.
Oh, wacht eens. Kun je dat ding meenemen? There you go. Wow, glitchy. Huh. Ik zet hem al bij de auto neer, want ik denk dat we de benzine nodig hebben. Ja. Even kijken hoe ik hier... Oh shit! Ah, kut, kat al. Fuck it. All right, the tank is full. What's next? Accu. Kan je gewoon naar huis lopen? Looks like the battery is out of juice. Kan je hem aanduwen? Nee, we moeten echt de batterij nog repareren. We moesten in dat ene hok zijn voor... Niks. We moesten in dat ene hok zijn voor die... voor benzine. Gas? Ja. Boven moesten we zijn voor het wielding. Wiel. Oh, is dat? Oh, dat is dat ding. Kunnen we nog één keer naar de overkant brengen? Volgens mij, Bas, zitten we met een bug, een glitch. Ja? Ja. Oh, wacht. Ja, je mag. Hey, oh ja. Hoi. Q. Even kijken. Q. Je komt niet terug, hè? Oh nee, ik ga terug. Kom maar naar boven. Helemaal niks. Ja. Hang on. Hoeven niet hier naar boven. Heb je het opgezocht of wat? Nee, ik heb een idee. Ja, aanduwen dacht ik ook, maar ik zie nergens. Je mag aan de andere kant gaan staan. Probeer eens. Niks. Kun jij achter iets doen? Nee. Ik denk dat die echt inderdaad geglitcht is. Wacht eens even. Blijf eens daar staan zo. Huh. Huh. Ah, It's not gonna work. maar blijf eens duwen. Doe nou Kan iets. niet duwen. Doe eens E. Ja? Hallo. Damn it. Volgens mij zitten we met een glitch. Ja, zie je, ik heb ook dat hij dan daarin... Maar je gaat niet zitten. Kun je nu niks onder een motorkap doen? Wacht even. Ben je dat aan het zoeken? Ja. Ja, klopt, er is een bug. Ja? Ja. Oké, nu doen? Some players have said they run into a bug that won't let them push a truck through the barn. Restart checkpoint. Ja. Zie. Repair truck. Oh, kunnen we dit opnieuw doen? Ja, we gaan naar boven. Doe maar eens meteen pakken. We die We could use this to fasten a Hey, new Vincent. tire. Ja, ja, ik See kom. the tire over there. Ik It's not the way kom. to get up there. Ik kom. Zo. doe eens meteen. Ja.
Maar dat gas moeten we als laatste vinden. En dat vinden we pas onderaan als we naar onder rollen. Ah, daardoor is het geglitcht. Ja, Nou, hij we is moeten geglitcht omdat we niet, geduwd dit? hebben met dingen niet op. geduwd kunnen, niet kunnen duwen. Motherfuckers! Ah, I shit. bet we can use this to lift. Ik had eigenlijk daar moeten staan. Kijken of ik over die band van het gezicht kon gooien. Oké. Pak je maar eerst de band. Alright, now it's attached. We just need to find a lug wrench to fasten it. Heb hem. Ga snel, joh. Hop. Okay, Nu moet jij dat ding doen. now we need something to lift up to pick up to remove the support. Neem we de zijkant dat ding eruit halen. Battery seems dead. Welk ding? Dat blok hout onder de auto. Oh. En nu moeten we duwen. Great. The car has 4 wheels now. Zie je? That's a good Ja. start. En nu valt ook die wrench eruit, of die lift, weet ik hoe dat Ja. ding heet. Was je ook aan het wachten tot er iets ging gebeuren? Ja, Ik ook. ik was echt aan het wachten. Whoa, whoa! What happened? Did you let go? I didn't let go. Did you let go? Whatever, let's go get it. Maar nu moeten we onder het gas vinden. En dan moet ik schrikken van die poes wat daar... Poesie! Oh nee, een poes. In 3, 2, 1. Oh shit! God damn It's connected. Try to start the car now. Ik ben even bezig. I bet it still has some gas. En ik gewoon hier naar binnen kunnen zijn, hè. Gelopen Maar dit- kunnen zijn. Dit vond ik cool via deze weg. Kijk, hij plast meteen langs de auto. Kijk, je camera eruit. Oh, bij mij ging net ernaast. Ik plas recht. It's filled up with Connected. gas. Try to start the Wonder car if it now. will start. Oh shit! Yay! Oh. It actually worked, this piece of junk. Yeah, I told you so. Goed bezig, Did, jong. but still, I was in doubt. Sometimes you just gotta have a little faith in things, Leo. Faith, huh? Yeah. Well, Have a little Let's get out of faith in me. Yes? Oh. No, I don't know. It was a while ago. We need your help now, officer. Oh nee! Hurry up, please. Absolutely. Thank you. Absolutely. Are the police on their way yet? Yes, they'll be here any minute. Okay, I'll go take care of them. No, just stay here. It's all right. Oh, Just yeah, wait Betsy here. gepikt, I'll hè? be fine. Filthy scum! Oh shit! Take cover! You're gonna pay for this! Come on, let's go! Yeah. You drive! Come on, come on. Oh jee. Come on! Go, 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 go! Beam, beam. Ik hoop dat we genoeg benzine bij ons hebben. Ik hoop het ook. Loading. Yeehaw. Hey, Mason! We got cops coming! Step on it! Zeg niet dat ik echt daadwerkelijk moet gaan racen. Can't this piece of shit go any faster? Just sit down, Leo! You're gonna fall off! Alright! Here we go! Oh nee. Oh nee.
Oh, nee. Hold on back there. This boat gets hard driving, man. Ja, ja. Keep them off our backs. Nee, nee, nee. Je moet niet naar onder kijken, je moet echt boven houden. Anders gaat het echt mis. Faster, faster. Ja, ja. Ah, Tifo. Kom. Oh, dat is kut. Ik zie beneden van alles gebeuren. Hij moet me boven focussen. Oh shit! This is gonna be tight. That was a close one. Wow. Oh. Nee, nee, nee. Nee, motherfucker. Motherfucker. Nee. Ja. Squeeze. Squeeze. Oh, oké. You okay? I'm fine. Keep going. I'm not Links of rechts? Links. Jo, dat was. Jong, schiet die bitches neer. Shit! keep going. Come on. Oh, wee! Hold on back there. Where did all these cars come from? Out of the way! Chief! Chief! Goddamn car! Get it going any faster! Come on, Mason! Just keep it steady. He is like a cop. Cops are still on us, Vincent. Kijk hem gewoon. Ja. Hold on back there. Hieruit. Wee! I can't Whee! hear anything. Will you drive like an ass? I'm doing my best over here. Ja, moet een beetje lukt zijn. Hè. Oh, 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 oh. Oh, oh. Wee! Matrix, bitch! Kijk die slow-mo shots. Ah, God damn it! You okay back there? What do you think? You drive like an idiot. I'm trying to get you. Normaal heb ik een automaat. Normaal hebben we een automaat. Oh. Sparks are out. We got him now. All Uh-oh. units Whoa-oh. south of the bridge. Oh, oh. Ja. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Stop! You're under arrest! Stay where you are. Freeze! You okay? Stop! Yeah, yeah. Let's go. Come on. Get those bastards. Come on. Go, go, go. Come on, bitch. Come on. We can't stay here. Get those bastards. More of them. Get to the boat over there. Get to the chopper! We zijn even geweest. Precies. Leo, come help me out with this boat. Come on, go, go, go. Push. Kom, we gaan een stukje varen. Alsof we niet beschoten kunnen worden. Ja, precies. Gaat super traag. Maar niet uit, gaan door. Lekker rustig. Romantisch op het water. Nou, waar waren we met het verhaal? I have no idea, but the further away, the better. Yeah, I guess you're right. All right, start rowing. Oei. We need to get going. Jij moet even nu leiding nemen. Yeah? I think I saw something in the water. It's probably a shark, Leo. What do you mean? There are no sharks in this water. How do you know? Wanneer moet je naar links, wanneer naar rechts? You're a clever guy, Leo. But I really saw something, though. Probably a fish. Yeah, whatever. A fish. Probably salmon. You know what?
could have been a crowd. Oh. Andere kant. Oh, help! I don't like look though. Well, watch out then. Oh. Hey, Vincent, Ja. think there are any bears in these woods? There are probably bears in these waters, Leo. Ha! Like I'd believe that. Looks like our peaceful boat ride is over. Oh, Some rough streams ahead. Rechts. Twee andere. Shit! Links! Ik zit telkens verkeerd. Andere kant. Nee. Go. Halen we niet. Nee, niet. nee. Halen we niet. Ah! Links. For the rock. Rechts. Oh. Links. Hold on. Rechts. Shot right. Niet te ver. Rechts. Nee, niks rechts. Hey, watch out, some rough streams up ahead. Nog eraf. Oh shit. Oh, door. Fuck. Halen we Nee, niet. bam. Ah. Ja, left. Dat is een goed idee. Ik heb fout. Andere kant. Ja. Nee, gaan we niet redden. We are fucking fucked. Hebben we Nee. het. Ah. Nee. Oh, we hebben een checkpoint. We gaan maar rechts, blijf maar rechts meteen. We gaan de andere weg naar binnen. Oh, links. Check for the rock. Dwayne The Rock Johnson. Blijf maar door. Dan gaan we hier Ja. rechts naar binnen. Andere kant. Hold on. Nee. Rechtdoor. Ja, gaan we door. Nee, toch niet. Oh. We zijn onder water. Hè? Die boot rijdt het gewoon. Dat is een Ja, magische nou, boot, hè. Hey, watch out, some rough streams up ahead. We gaan hier rijden. Nee. Andere kant. Nee. Godverdomme. Rechts blijven. Ik denk het ook beter. Wow, wat gebeurt hier? Wat op het scherm. Check for the rock. Wacht, ja, andere kant. Nee. Daar gaan we al. Links. Rechts. Hold on. Links. Dat is de groen. Rechts. Nee. Kut. Wacht, blijf Links. je maar... Ja, ik blijf rechts. Watch out, some rough streams up ahead. Links. Rechts. Links. Rechtdoor laten gaan. Laat maar. Go left. Ja, nu naar rechts. Naar rechts? Links even, sorry. We hebben het nu al gehad, denk ik. We gaan nu misschien er tegenaan stoten. Nee. Yay! Wij zijn goed. Natuurlijk op proberen. I think we're through the worst of it. Ja. The rest is Dat just a dacht smooth hij. ride. Volgens mij gaan we nu vol naar I beneden. think you're supposed Ja. to shoot, Leo. Look Oh straight ahead. oh. Scheisse. We are dead. Oh, shit. Holy Shit. Wee. Moeten... Rechts. To the left. Links. links. Shit. Watch it on the right. Andere kant. Rechts. Paddle, damn it. We zijn met string rond bezig. Waterfall. Shit. En dan rechts blijven peddelen. Vrij door laten gaan. Links. Not done yet. Wow. Oh! Links. Nee. Wat gaan we doen? Achteruit. Wat gaan we doen?
Watch out for that rock! Oh, Nee. Pedal. Oh, die heeft hij geen schade gepakt. Oh. Links. Nee, Links. rechts. Ah. Rechts. Laat hem maar gewoon gaan nu. Volgens mij krijgen we nu geen damage. Oh. Oh, nou was het eraf. Oh. Volgens mij hebben we hem gehad, ja. Oh joh, en wie is voor een luchtje roze water? Ik hè. Vincent! Ja. I'm coming! Alright! Oh. Hij trekt het. Ja, joh. Klem, jong. Grab my hand! Yeah! Come on, grab it! Hij moet wel spannend blijven, hè. Je valt toch nog een niveau naar onder. Slow motion. Ja. Woe! You okay? I'm okay. Let's get out of here. All right. Oh. Oh, What what a beautiful day. The sun is shining. Feels good. So, En nu jij die horen. what happens now? Du- Oh. du- du- du. Ik ken de tekst niet. Nou, blijf. Zie je kent de tekst? Ik ook niet. Nee. But going after Harvey won't be easy. I know, but I'm going after him. With or without. without you. You want to end up dead? I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. You never told me, Leo. What is your story with Harvey? Before I got busted, me and Harvey made a huge score. Bang job? No blowjob. No. Zegt. Sorry, die muziek maken was zo simpel. Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Oh nee, het ziet er nou totaal niet loes uit dit. Nee. Daar hebt een dag. Niet door. Boom. It's all there. Count it. Zou je wel even doen? Je weet me nooit. Looks about right. Die telt wel snel. Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Goede keus. Verstandig. Here you go. Oh, goud. What do you think? It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. Zeker. You too. Give me the case! What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo! Hand it over, now! Oh. It's nothing Saka. personal, it's just business. As Read the usual. briefcase. Dat wil je net zeggen. Next thing I know, I'm surrounded by cops. That's rough. I'm sorry.
Oh, trust me. He's the one who's gonna be sorry. I'm making things right. For me. And for my family. My family. So do you know where Harvey is right now? I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Maar meteen goed opgedroogd, hè? Let's go after him. Ja. Dat is super snel. You really want to take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. Nou, het is Oké. 8:45. 6:15. Alright. Ja. Net op zijn Where can we horloge. find this Yeah. Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Tuurlijk, ja. Tuurlijk. Let's go. Tuurlijk. Let's go. Tuurlijk. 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 Tuurlijk.